Bon appétit, baby. Rock Twitter! Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe vlog. Mijn naam is Julie. En ja, deze achtergrond kennen jullie nog niet. Misschien wel van een vorige vlog. Ik had heel even de beelden laten zien. Maar ik ben op mijn kot vandaag het huurcontract getekend. Ik heb de sleutels gekregen, dus vanaf vandaag kan ik officieel op mijn kot. We hebben hier de keuken, dus mijn microgolf, de frigo, pombak, een beetje een kookfornuisje, een beetje, zo kookplaten. Het bed, en je kunt dat optrekken tot een zetel. De tafel, een witte muur, je weet nooit waarvoor dat goed is, een witte muur. Voor foto's of voor video's of ja, een toffe achtergrond. En dan de badkamer, die had ik vorige keer niet getoond in mijn vlog. Een toilet, zeer belangrijk, de pombak en de douche. En dan heb ik hier nog kasten. En de parlofoon voor als er bezoek komt. Allemaal komen bezoeken, hè. Ik reken erop. Dus voilà, hier ben ik gevestigd voor de komende 3 jaar. Kort blind van die flash. Bon appétit, baby. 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 Morgen gaan we naar Walibi. Met de speedbus. This is my story, this is my song. And if you feel me, then sing along. 'Cause we're all the same at the end of the day, wherever we are. Not just a story, not a simple song. Vandaag ga ik samen met een vriend van mij mijn kot schilderen, zo de muren nog wel witter maken. Dus ik ging verf en borstels gaan kopen, maar mijn ma zei, in tuinhuis hebben we misschien nog van alles liggen. Ik heb jaren geleden onze tuintafel eens willen schilderen, in het groen. En zoveel jaar later ligt dat groen nog altijd in die verfpot. Alleen in dat verfbakje zo. Ik vind het wel geestig. Herinneringen aan vroeger. Ja, ondertussen heb ik ook een andere tuintafel, dus man. Ik herinner me nog, er lag meer groen op de vloer dan op de tafel. Aan de ene kant haat ik het om een tuinhuis binnen te gaan, omdat ik weet, hier liggen spinnen en beesten en ik weet niet wat. Maar aan de andere kant, je vindt er dingen van jaren geleden dat je dacht van, heb ik dat nog? En dat is wel een beetje nostalgisch om terug te vinden. Zo. Oh. Hier is een badmintonkit die ik nog van mijn papa had gekregen voor mijn verjaardag. Oh. Oh. Ja, zie, hier liggen ze allemaal de dode voorwerpen zo. Allee, ik bedoel, ja, de voorwerpen waar je al lang niet meer naar hebt omgekeken of zo. Oké, we zijn in de Hubo en we zoeken naar verf. Maar het ding is, je moet wel de juiste vinden. Eén, de juiste kleur, want allee, ja, wit. Maar het juiste wit. En ten tweede, ja, er staat overal zo primer. Dat wil zeggen voor de eerste laag, maar ik ga geen 1000 lagen beginnen verven. Hè, dus ik wil direct van de eerste keer een goed laagje gaan. Voilà, ik ben in mijn kot in Brussel met Nolan. En wij gaan die witte muren hier een beetje witter schilderen eigenlijk. Zodat we een mooi glad witte muur hebben voor foto's, video's. Oké, dus we zijn de muren nog wat witter aan het maken. Ik weet eigenlijk niet of je een verschil ziet, maar ja, een beetje, hè. Maar bon, here we go. Het is wel vermoeiend, ik zit al beu. Maar het ding is, mijn roller is groter als mijn bak eigenlijk. Ik zweet van kop tot teen, het is verschrikkelijk. Ik wist niet dat verven zo vermoeiend was. Ik ga ze een goede douche pakken voordat ik ga gaan bowlen.
En Nolan, wie gaat er winnen? Ik. Inderdaad, ik. Ja, ik had eigenlijk handdoeken moeten meepakken en kon weer een douche pakken. Maar dat ben ik dus vergeten, dus we gaan thuis douchen. Maar ik laat dat hier zo dat het allemaal kan drogen op het gemak. En volgende keer dat ik kom, is het om hier alles een beetje te kuisen. En neem ik alle spullen weg en vallen. Als er iemand mij wil komen helpen, altijd welkom. Iedereen heeft gedaan met spelen, behalve Nolan. Hij moet nog één keer gooien. Ik sta op 111, hij staat op 100. Technisch gezien kan hij mij niet inhalen tenzij hij een spijr of een strike gooit. Dus we moeten gewoon hopen dat hij niet alle kegels omver doet. Ik heb hem! Hé, je hebt hem nog niet, hè? Als je de laatste niet omver gooit, dan ben ik gewonnen. Nolan, de vloer is lava! Ja! En de winner is truly me, myself and I! Nee, nee, wacht! Jawel, jawel. Wacht. Jij gaat 109 wacht. Hebben. Jawel, ik ga winnen. Nee. Ik ga winnen. Bang! Nee. Klaar om te verliezen, mannen? Ja. Afoed, zijn hier allemaal verslaafd aan van die spelletjes, hè? Nee, oké, okay, ik ben daar straks ook een beetje geld verloren op zo'n machine. Ik ga ze niet nog eens proberen, ze. Ongeluk in het spel is geluk in de liefde. En ik heb heel veel ongeluk in het spel. Nolan wou per se nog een glas gaan drinken, maar het heeft zijn vruchten afgeworpen, want er is een producer die geïnteresseerd is in de Nolandse. Helaas! Nolan heeft eindelijk een producer om mij te produceren. Putain. Ah, ja. Ja, dat is de bedoeling. De zomervakantie is volop bezig en dan nog 2 maanden lang. Ik ga heel veel leuke dingen doen en neem jullie uiteraard mee. Dit was de vlog voor deze week. Hopelijk vonden jullie hem leuk. Vergeet vooral niet om een blauw duimpje omhoog te doen. Abonneer voor meer en tot de volgende keer. Bye bye.